viswedstrijd 2 orka's vangen. En ik nam een blauwe vinvis erbij natuurlijk. Maar een vriend van mij, Richard, die een rare vinvis die er nooit vaak komen. En die hier 2 prijzen of zo. De gekste vis en de langste. Ja, en nog 2000 of samen. Nou, en bij de viswedstrijd toen, toen ik niks doen, want hij mij verslaan. Want hij, weet ik veel, een stuk 65 orka's. 3 blauwe vinvis, 20 rare vinvis. Ja, ik ben sinds tien net weer een visker. Het is wat gebeurd met mijn visserij. Sinds de invoering van alle vispassen. Maar ik heb in Verliezen een soort met mijn broer Fokker visken. En dan dienen we vaak een wedstrijd. En die wedstrijd is nog lang trofvierd als familieviswedstrijd. En dat doen we soms nog een keer. Dan hebben we een wisselbeker. Dan wordt iedereen mooi in de familie. En dan visken we om de meeste centimeters visk. Nou, dat is mijn viskverhaal. Zijnstra. Heute werden die nou naar Friesland en hij is eindiger. Hey, hartstikke goed.